misschien vinden jullie het wel erg leuk om dit koor alvast te zien zingen. Dan weten jullie hoe goed jullie moeten zijn. Of niet. Dat mag je zelf beslissen. Dus dat is het kinderkoor Multiple Voices uit Enschede. Ja, ik heb het hier maar klein te maken. Daarmee leven thuis. Daarmee moet ik thuis leven. Echt waar? Ja. Doe er even vast. Nee, kleine broer. Nee, ja. Ja, dat is toch een praatjeschool. Lekker. Dankjewel. Nee, als je het uit moet doen.